بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى في كتابه أعلام السنة المنشورة في اعتقاد الطائفة الناجية المنصورة، قال رحمه الله عند سؤال 218، قال: ما الواجب لولاة الأمور؟ قال رحمه الله تعالى: الواجب لهم النصيحة بموالاتهم على الحق وطاعتهم فيه وأمرهم به وتذكيرهم برفق والصلاة خلفهم والجهاد معهم وأداء الصدقات إليهم والصبر عليهم وإن جاروا وترك الخروج بالسيف عليهم ما لم يظهروا كفرا بواحا، وأن لا يغروا بالثناء الكاذب عليهم، وأن يدعى لهم بالصلاح والتوفيق. الشريف رحمه الله تعالى دي zegt bij deze vraag: wat zijn de rechten van de leiders, yani de islamitische regeringsleiders, de islam of de sharia is geopenbaard in het voordeel van de mensen. En zoals Omar radiyallahu ta'ala anhu zei, hij zei: la dina illa bi jama'a. Er is geen religie, er kan geen religie plaatsvinden, geen dien, behalve met de jama'a, behalve met de gemeenschap. Wa la jama'a illa bi imama. En een gemeenschap kan alleen yani tot stand komen en in stand blijven als er sprake is van leiderschap, van een leider. Wa la imama illa bi sam' wa ta'a. En een leiderschap kan alleen in stand blijven of van nut zijn als er sprake is van luisteren en gehoorzaamheid, yani van de onderdanen. Vandaar dat yani leiderschap in de islam een belangrijke zaak is. En het is een verplichting voor de moslims om een leider te hebben. Ahle sunnah wal jama'a die zeggen dat het verplicht is voor de moslims om een leider, aan te stellen. En leiderschap is ook een grote verantwoordelijkheid voor hemzelf, voor de leider zelf. Is een amana, azima, is een verantwoordelijkheid. Vandaar dat de profeet sallallahu alayhi wa sallam zegt in de bekende hadith: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Ieder van jullie is een herder en ieder van jullie is verantwoordelijk voor zijn kudde. En hij zei onder andere: wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatih. En een imam, yani een leider, is verantwoordelijk voor zijn, yani voor zijn kudde, voor zijn onderdanen. Dus hij heeft de verantwoordelijkheid, hij draagt die verantwoordelijkheid. En hij zal, yawm al-qiyama, zal hij verantwoording moeten afleggen bij Allah subhanahu wa ta'ala. Als hij deze verantwoordelijkheid of dit verantwoordelijkheid goed heeft vervuld, dan zal hij yani de hoogste beloningen krijgen. Zoals staat in hadith, in Sahih Muslim, de hadith van de zeven. De zeven die in het hiernamaals in de schaduw van de troon van Allah jalla wa ala zullen zijn. Op die dag dat er geen schaduw is behalve de schaduw van de troon van Allah. Sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. En hij noemde ook, imamun adil, yani een rechtvaardige leider. Rechtvaardige leider die zal behoren tot die groepen die op die dag zullen genieten van de schaduw van de troon van Allah subhanahu wa ta'ala. Even, leiderschap is een verantwoordelijkheid. Is een grote verantwoordelijkheid. Vandaar dat de profeet sallallahu alayhi wa sallam ook een van de metgezellen of meerdere metgezellen heeft geadviseerd om deze verantwoordelijkheid niet, yani, of om deze leiderschap niet te vragen. Zoals staat in hadith
waarin de profeet sallallahu alayhi wa sallam zegt tegen Abdurrahman ibn Samura radiyallahu ta'ala anhu, hij zei: ja Abdurrahman ibn Samura, hij zei: la tas'al al-imara fa innaka in utitaha ala mas'ala ka ukilta ilayha fa in utitaha an mas'ala ukilta ilayha wa in utitaha min ghayri mas'ala u'inta alayha. Deze hadith staat in Bukhari en Muslim, waarin Rasul sallallahu alayhi wa sallam zegt tegen Abdurrahman ibn Samura, hij zegt: ja Abdurrahman, o Abdurrahman ibn Samura, hij zei: vraag niet om leiderschap, vraag daar niet om, streef daar niet naar om leider te worden. Hij zei: als je daarna streeft en je vraagt erom, tayyib, en je krijgt het, dan zal jij daaraan, dan zal Allah subhanahu wa ta'ala jou daaraan overlaten, daaraan achterlaten. Je zal het zelf moeten regelen wanneer je het zelf, wanneer je het opeist, wanneer je daarna vraagt en daarna streeft. Dan zal Allah jou aan jezelf achterlaten. Maar wanneer je het krijgt en wanneer iemand aangesteld wordt zonder dat hij erom vraagt, dan zal Allah subhanahu wa ta'ala hem steunen en succes schenken. En ook zei de profeet sallallahu alayhi wa sallam tegen de metgezel Abu Dhar radiyallahu ta'ala anhu. Hij zei: ja Abu Dhar, innaka da'if. Hij zei: ja, o Abu Dhar, hij zei: jij bent zwak. Je bent een zwak, die persoon als het gaat om leiderschap. Je kan de verantwoordelijkheid niet aan. Hij zei: innaka da'if, wa innaha amana. En het is een amana. Het is een verantwoordelijkheid, een amana. وَإِنَّهَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ خِزْيٌ وَنَدَامَةٌ إِلَّا مَنْ أَخَذَهَا بِحَقِّهَا وَأَدَّ الَّذِي عَلَيْهِ بِهَا وَفِيهَا. Hij zei tegen Abu Dhar, hij zei: ja Abu Dhar, hij zei: je bent zwak en deze verantwoordelijkheid is groot. Hij zei: en يوم القيامة zal het zal het spijt, zal dat leiden tot spijt. Behalve diegenen die de leiderschap krijgen met recht. En vervolgens ook de verantwoordelijkheden dragen en de verplichtingen die ze hebben nakomen. Zo iemand zal yawm al-qiyama geen spijt hebben van het dragen van deze grote belangrijke verantwoordelijkheid. Vandaar, beste mensen, die verantwoordelijkheid of het vragen van leiderschap is niet aanbevolen. Sterker nog, de profeet sallallahu alaihi wasallam heeft het afgeraden om dit te vragen. Lijkt als iemand wordt aangesteld en hij wordt gekozen en hij behoort bijvoorbeeld tot degene die daar geschikt voor zijn, dat is een ander verhaal. En hoe dan ook, leiderschap is een verplichting voor de moslims. Ahle sunnah wal jama'a die zeggen dat leiderschap een verplichting is. Er moet een leider aangesteld worden. In strijd of in tegenstelling tot al-Khawarij. Al-Khawarij, die tot hun aqida is dat de mensen geen leider nodig hebben. Want ze zeggen dat de mensen allemaal, en dat de meeste mensen tekort schieten. En iemand die tekort schiet, moet geen leiderschap en gezag hebben over een ander persoon die precies hetzelfde is als hem, die ook tekort schiet. Vandaar dat al-Khawarij, ze zijn bijna nooit tevreden met een leider. Ze zijn nooit tevreden met een leider. Elke leider die wordt aangesteld, hebben ze kritiek op. Want hij heeft bepaalde tekortkomingen, hij is een mens. En hij heeft een zonde, hij heeft zonde. En al-Khawarij, zoals jullie weten, die verketteren de moslims die zondaren zijn. Vandaar dat al-Khawarij zeggen van: we kunnen beter de mensen zonder leider laten. Al zijn we steeds bezig met het verwijderen van deze leider. En dan weer de andere leider. En steeds bezig met rebelleren en dergelijke. Lakin Ahl Sunnah wal Jama'a, zoals jullie hebben gehoord, die zeggen dat een leider, het aanstellen van een leider, is een verplichting. Tayyib, deze leider die de moslims hebben aangesteld als hun leider, of die de leider is, die heeft rechten. En tabaan, hij heeft ook verplichtingen. De schrijver, rahimahullah, die zegt: mal wajib li walat al-umur. Wat zijn de rechten van de leiders, van de regeringsleiders, van de gelovigen, van de moslims. Hij zegt, rahimahullah, al-wajibu lahumun nasiha. Het is
yani een recht van hun om yani, het is een recht, of zij hebben recht op een nasiha. Op een nasiha, op raad. En zij hebben ook recht op gehoorzaamheid. Dat de mensen luisteren naar hun. Taba'an, in al-ma'roof. In datgene wat niet, wat Allah Jalla wa Ala niet verboden heeft. Als het gaat om zonde, als zij een zonde opleggen, dan is er geen gehoorzaamheid aan hun in deze zonde. Lakin, zolang zij niet de mensen vragen om te zondigen, dan dienen zij gehoorzaamd te worden. En de mensen die onder hun leven, de moslims, die dienen loyaal te zijn aan hun. Te luisteren en te gehoorzamen, ze dienen trouw te zweren. Muwalatihim ala al-haq. Ze dienen loyaal te zijn en loyaal te blijven in al-haq, in de waarheid. En hen daarin te gehoorzamen. En ook hun te adviseren en raad geven. Lijkt het adviseren van de regeringsleiders moet wel gaan volgens de sunna van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Volgens de overleveringen en de bewijzen. En niet zoals sommige mensen doen, dat ze openlijk kritiek geven op leiders, op preekstoelen, of in bijeenkomsten en lezingen en lessen. Dat is niet het juiste advies, de juiste manier om advies te geven. De juiste manier om advies te geven aan de regeringsleiders is zoals de profeet sallallahu alayhi wa sallam dat heeft gezegd. De profeet sallallahu alayhi wa sallam, die zegt in een hadith over de manier van adviseren van de regeringsleiders. Hij zegt, men kana lidi sultan, of men arada an yansah lidi sultan, fala yubdihi alaniya, walakin ya'khud biyadihi. Hij zegt, iemand die de leider weer wil adviseren en raad geven, fala yubdihi alaniya, die moet dat niet openbaar doen. Want in het openbaar bekritiseren, dat is geen advies. Of in het openbaar adviseren, is geen advies. Dat is eerder belachelijk maken en beledigen. Hij zei, men arada an yansah lidi sultan, fala yubdihi alaniya. Hij moet dat niet in het openbaar doen. Walakin ya'khud biyadihi, fayakhlu bihi. Lakin, wat is de juiste manier? Zoals de profeet het heeft voorgeschreven. Hij zegt, walakin fal ya'khud biyadihi. Hij moet hem bij zijn hand nemen. En in het geheim. Fal yakhlu bihi. Tussen hem, tussen hun twee alleen. Met andere woorden, niet in het openbaar. Lakin, een advies geven zonder dat in het openbaar te doen en dat te verspreiden onder de mensen. De profeet die zei, fa'in qabila minhu fadak. Als hij van hem accepteert, als de leider het advies accepteert, alhamdulillah, dan heeft hij, dan is dat gebeurd met het succes van Allah, jalla wa ala. Wa illa kana qad adda alladhi alayh. En als hij het niet accepteert, dan heeft deze persoon, die het advies heeft gegeven, die heeft zijn plicht voldaan. Yani hij heeft zijn plicht voldaan in het geven van advies aan de leider. In de juiste manier. De manier van Ahl Sunnah wal Jama'ah, de manier van de profeet sallallahu alayhi wa sallam, is het adviseren van de leiders zonder dat in het openbaar bekend te maken. Zonder het in het openbaar te doen of in het openbaar te bekritiseren. Lakin tussen hun twee, bijvoorbeeld door het schrijven of via geleerden, zoals dat yani, is gegaan in het verleden bij Salaf al-Salih. En nog steeds bij Ahl Sunnah wal Jama'ah. Al-wajib lahum al-nasiha bimualatihim ala al-haq. En deze nasiha moet gegeven worden met al-hikma, met wijsheid, met zachtaardigheid. Want je spreekt iemand aan die een leider is. Taib, die wil niet yani dat hij hard wordt yani bekritiseerd of wordt geadviseerd. Daarom moet men hikma yani hebben in het adviseren. En hij mag direct zijn en de fouten de tekortkomingen benoemen. Lakin met wijsheid. Tayyib. Qala muwalatihim ala al-haq wa ta'atihim fi wa amrihim bihi wa tadhkirihim birifq.
En ook behoort tot hun rechten dat wij ze niet herinneren. Dat de moslims hun herinneren aan het goede. En ook wassala khalfahum. Dat wij achter hun het gebed verrichten. En als zij zelf het gebed verrichten voor ons, de leiders. Zoals dat gebeurde in de tijd van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Of daarna in de tijd van Abu Bakr en Omar en Ali en Uthman. En daarna ook. De leiders waren diegenen die het gebed ook verrichten. Dus als zij het gebed verrichten, dan bidden wij achter hun. En als zij imams aanstellen, dan bidden wij achter die imams. Wal jihad ma'ahum wa ada' as-sadaqat ilayhim. En ook als het gaat om el-jihad, de strijd, de heilige strijd, dat gebeurt met hun toestemming. Niemand mag el-jihad uitroepen, behalve de leiders. Dat is hun taak, dat is hun verantwoordelijkheid. Dat is hun verantwoordelijkheid. Zij mogen zeggen van, er is oorlog met die en dat, met die land bijvoorbeeld. En niemand anders mag dat doen. Groeperingen of individuen of personen mag niet oorlogsverklaringen naar buiten brengen. Dat doet de leider. Dat is zijn verantwoordelijkheid en dat is zijn recht. Het mag alleen met zijn toestemming. Vandaar in de tijd van de profeet sallallahu alayhi wa sallam gebeurde dat ook met toestemming van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Met niemand en niemand anders. Toen de sahabi, zoals staat in hadith Bukhari, Muslim, een metgezel, hij kwam naar de profeet sallallahu alayhi wa sallam. En hij zei, ja Rasulallah, geef mij toestemming om met u op jihad te gaan. Met u te vertrekken op jihad. Dus hij vroeg toestemming aan wie? Aan de profeet sallallahu alayhi wa sallam. De profeet zei tegen hem, ahayun walidak, leven jouw ouders nog? Hij zei, naam, mijn ouders zijn nog in leven. Toen zei hij tegen hem, fafihima fajahid. Span je in voor hun. Door hun te gehoorzamen en voor hun te steunen, te helpen en dergelijke. Taib. Dus hij vroeg hier toestemming aan wie? Aan de profeet sallallahu alayhi wa sallam. En de nabi sallallahu alayhi wa sallam zegt ook in een hadith, innama al-imamu junnah. Al-imam, de leider, is zoals een schild. Taib. Is zoals een schild. Innama al-imamu junnah yuqatalu man min waraih. Yuqatalu min waraih wa yattaqi bihi. Al-imam, de leider, is zoals een schild. Achter hem wordt gestreden. En niet met hem, met zijn toestemming, wordt gestreden. En hij biedt ook de bescherming. Taib, hij biedt ook de bescherming. En vandaar dat de ulema van Ahl Sunnah wal Jama'a, die zijn het unaniem over eens, dat el jihad, dat is de verantwoordelijkheid van de imam, van de leider, en van niemand anders. Niemand mag roepen of de mensen verzamelen om zeg maar el jihad te verrichten ergens, of om de aanval ergens in te zetten. Taba, er is natuurlijk ook een jihad van de defa, verdediging. Dat is wanneer de vijand eigenlijk aanvalt, dan mag je jezelf verdedigen. Kijk, we hebben het hier over, als er geen sprake is van noodsituaties, dan is de imam diegene die daarover beslist. En alleen met zijn toestemming mag er gestreden worden en anders niet. En anders is het geen jihad shar'i. Anders is het geen goedgekeurde strijd. Als dat gaat door middel van groeperingen of individuen, dat is geen juiste jihad shar'i. Vandaar dat imam Ibn Qudama rahimahullah, hij zegt, وأمر الجهاد موكول إلى الإمام واجتهاده ويلزم الرعية طاعته فيما يراه من ذلك. الإمام ابن قدامة خروت حنبلي خليدة لزخت زين بوك المغني عزخت دزاك فن الجهاد دي دفرانتفولكي دافور دي دراغ دي إمام يعني دي لايدر ان هاي از دي خينة دي دار اوفر بسلست دار اوفر daar toestemming voor geeft of niet. En hij is degene die daar een ijtihad voor doet. Hij spant zich in of dat goed is voor de mensen of niet goed is. Moet hij het wel doen, moet hij het niet doen. Hij weet wat hij aan kan, wat hij niet aan kan. Tayyib, ala kulli hal, dit is een taak en een verantwoordelijkheid van de imam. En hij zegt, wa yalzamu ar-ra'iyya ta'atu. En ar-ra'iyya, de onderdanen, die dienen hem daarin te gehoorzamen. Die dienen daarin de leider te gehoorzamen. Als de leider zegt van, als de leider ze beveelt, zoals bijvoorbeeld het leger beveelt, om erop uit te trekken, dan zijn ze gehoorzaam. Als hij beveelt om dat niet te doen, dan zijn ze ook gehoorzaam.
En hij is degene die daarover beslist. فلا يجوز لأحد الناس أن يدعو إلى الجهاد. Niemand heeft het recht om de jihad uit te roepen, behalve met toestemming van de leider. Want de leider, die ziet of daar voordelen in zitten of nadelen voor de moslims. Sommigen die zeggen bijvoorbeeld van, waarom roepen de leiders bijvoorbeeld niet om bijvoorbeeld een bepaalde staat of een bepaald regime te bestrijden en met een oorlog te voeren. Waarom de leiders die weten waarom wel en waarom niet. Tayyip, die weten waarom wel en waarom niet. En als zij bijvoorbeeld zien dat daar alleen maar nadelen in zitten, dan kijken ze natuurlijk ook naar hun eigen, naar de maslaha, naar de voordelen. En die wegen ze af met de nadelen. Tayyip, ala kulli haal, hij zegt hier, rahimahullah ta'ala, wal jihadu ma'ahum. Qala, wa ada'u sadaqat ilayhim. En ook als het gaat om het zaka, het afstaan van het zaka, is ook een van hun rechten, of een is het recht van de leiders die mogen het zaka verzamelen. En vervolgens geven ze dat uit aan de gerechtigden. Zaka mogen de leiders verzamelen, zoals de profeet Salaam dat deed. Hij stuurde mensen die het zaka verzamelden en vervolgens ging dat naar Beit el Maal, naar de staatskas. En dat werd verdeeld onder de behoeftigen en de armen en de zakat gerechtigden. En hij is de enige die dat mag doen, de leider, om dat te verzamelen. En vervolgens dat uit te geven aan degene die daar recht op hebben. قال وأداء الصدقات إليهم والصبر عليهم وإنجار. En ook tot hun rechten is dat wij, dat de onderdanen, dat ze geduld hebben met hun. Ook al zijn ze onrechtvaardig, hebben ze geduld mee. وترك الخروج بالسيف. En ook dienen zij, mogen zij niet in opstand komen. Of mogen zij hun niet bestrijden met het zwaard. ما لم يظهروا كفرا بواحا. Zolang zij geen duidelijke ongeloof laten zien. Zolang wij geen duidelijke ongeloof waarnemen, mogen wij ze niet bestrijden. Maar dienen wij te luisteren en te gehoorzamen. En ook moeten de mensen die dicht bij de leider zijn, ze moeten hun niet misleiden met prijzingen en complimenten en dergelijke. Deze misleiding is niet toegestaan, maar ze moeten hun adviseren. En ook tot hun rechten behoort dat de onderdanen het dua voor hun doen. De moslims die dienen het dua voor hun te doen. En dat Allah Jalla wa Ala ze vroomheid schenkt en ook succes schenkt. Tayyip, de schrijver rahimahullah, nadat hij dit heeft geantwoord, zegt hij, met dalil ala dalik, wat zijn de bewijzen eigenlijk voor al deze rechten voor de leider? Wat zijn de bewijzen daarvoor? Alles wat hij zegt hier, daar moet bewijs voor zijn. Hij zegt met dalilu ala dalik, wat is het bewijs hiervoor, voor deze rechten die we hebben opgenoemd? Hij zegt, rahimahullah ta'ala, al-adilla ala dhalika kathir minha qawluhu ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u allaha wa ati'u rasoola wa ulil amri minkum. Hij zegt, rahimahullah ta'ala, de bewijs daarvoor zijn heel veel. Hij zegt onder andere de woorden van Allah jalla wa ala in suratul Nisa, aya 59. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u allaha wa ati'u rasoola wa ulil amri minkum. Wat betekent? O jullie die gelovig zijn, gehoorzaam Allah en gehoorzaam de boodschapper en ook degene die het gezag hebben onder jullie. En de leiders. Allah Jalla wa Ala in dit vers duidelijk beveelt hij de mensen of gebiedt hij de mensen om hem te gehoorzamen, Allah Jalla wa Ala te gehoorzamen en ook zijn boodschapper te gehoorzamen en vervolgens ook diegene die het gezag hebben voor het gezag hebben. De leiders, die dienen gehoorzaam te worden uit gehoorzaamheid voor Allah subhanahu wa ta'ala. En hun gehoorzaamheid, tabaan, is gebonden aan de gehoorzaamheid van Allah jalla wa ala. Als zij ons opdragen om Allah ongehoorzaam te zijn, dan geven wij geen gehoor. Als zij bijvoorbeeld opdragen
om iets te doen wat Allah Jalla wa Ala verboden heeft, dan geven wij geen gehoor. Want hun gehoorzaamheid yani is niet zeg maar mutlak, zoals yani altijd, zoals de gehoorzaamheid van Allah en zijn boodschappen. Hun gehoorzaamheid is gebonden aan gehoorzaamheid aan Allah subhanahu wa ta'ala en aan die van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah, die zegt: Ta'atullahi wa rasulih wajibatun ala kulli ahad. Wa ta'atu wulatil umur wajibatun li amrillahi bi ta'atihim. Sheikh al-Islam, hij zegt: gehoorzaamheid aan Allah en zijn boodschapper, dat is verplicht voor iedereen. Iedereen dient Allah te gehoorzamen en zijn boodschapper te gehoorzamen. Hij zei: het gehoorzamen van de leiders is verplicht omdat Allah Jalla wa Ala dat verplicht heeft gesteld. Allah heeft ons verplicht gesteld om hem of om de leiders te gehoorzamen. In dit vers: Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Het is heel duidelijk. Dit vers is duidelijk. Allah Jalla wa Ala beveelt ons hier, gebiedt ons hier om hem te gehoorzamen en zijn boodschappen te gehoorzamen en vervolgens de leiders. De leiders onder de moslims. Tayyib, onze leiders, de islamitische leiders. En de Nabi sallallahu alayhi wa sallam zegt in hadith: Qala wa qawlu Nabi sallallahu alayhi wa sallam: Isma'u wa ati'u wa in ta'ammara alaykum abd. Wa qala alayhi salatu wa salam: Man ra'a min amirihi shay'an yakrahu فليصبر عليه فإنه من فارق الجماعة شبرا فمات إلا مات ميتة جاهلية متفق عليه. De profeet sallallahu alayhi wa sallam die zegt in deze twee overleveringen, in de eerste overlevering: اسمعوا وأطيعوا وإن تأمر عليكم عبد. Luister en gehoorzaam, al wordt een slaaf jullie leider. Al is de leider van jullie een slaaf, yani die een slaaf was, vervolgens hij aangesteld als leider. Tabaan, een slaaf kan geen leider zijn. Want tot de voorwaarde voor een leider, in shurut al-imam, of al-imam, is dat hij hur moet zijn, hij moet vrij zijn. Lakin, al zou een slaaf een leider zijn, of zoals sommige geleerden hebben gezegd, hij was een slaaf, vervolgens is hij vrijgelaten en is hij een leider geworden. Tayyib. Al zou een slaaf een leider zijn, dan nog dien je te gehoorzamen. Ondanks dat een slaaf geen leider kan zijn, als hij een leider zou zijn, dienen wij te gehoorzamen. Dat duidt op deze belangrijke verplichting. De profeet zei: Isma'u wa atu'u. Hij zei: luister en gehoorzaam. En hij zei: Men ra'a min amirihi shay'an yakrahu. Wie van zijn leider iets ziet wat hij afkeurt. En hij doet iets wat afkeurenswaardig is of verboden is. En hij ziet dat. Dan zegt de profeet sallallahu alayhi wa sallam: heb dan geduld. Yani, ga niet in opstand komen. Lakin falyasbir. Men ra'a min amirihi shay'an. Als hij iets van zijn leider ziet wat hem niet staat, wat hem niet bevalt, falyasbir alayh. Dan dient hij geduld te hebben. Dat is een recht van hun. Mensen dienen geduld te hebben. فَإِنَّهُ مَنْ فَارَقَ الْجَمَاعَ شِبْرًا فَمَاتَ إِلَّا مَاتَ مَيْتَةً جَاهِلِيَّةً. De profeet zegt, hij dient geduld te hebben, want wie zich namelijk yani een handbreedte afsplitst van de gemeenschap, yani hij splitst zich af van de gemeenschap door ongehoorzaam te zijn aan de leider, en vervolgens sterft hij als zo'n persoon zich afsplitst en yani niet loyaal is aan de leider, of in opstand komt tegenover hem. En vervolgens sterft hij, deze persoon, hij sterft in dit opzicht, dan zal hij sterven als een dood van de jahiliya. Illa mata meetatan jahiliya. En deze hadith staat in Bukhari. Staat in Bukhari en Muslim. Iden, deze overleveringen zijn heel duidelijk. En geven heel duidelijk weer dat de leider, de islamitische leider, die dient gehoorzaam te worden. Daarna dient geluisterd te worden. Ook al doet hij zaken die je niet bevallen, daar moet je geduld mee hebben. Tayyib, maar je mag niet jezelf afsplitsen van de gemeenschap en in opstand komen. En
yani, jezelf yani afzonderen. وقال عبادة بن الصامت رضي الله عنه دعانا النبي صلى الله عليه وسلم فبايعناه فكان فيما أخذ علينا أن بايعناه أن بايعنا على السمع والطاعة في منشطنا ومكرهنا وعسرنا ويسرنا وأثر علينا وأن لا ننازع الأمر أهله إلا أن تروا كفرا بواحا عندكم من الله فيه برهان. متفق عليه. Hadith Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu, daarin staat dat de profeet sallallahu alayhi wa sallam hun uitnodigde naar de islam en hij nodigde hun uit om loyaal te zijn. Hij zei, Ubadah ibn Samit die zei, hij zei wij zwoeren hem daarop trouw. Hij zei en hij stelde een aantal voorwaarden. De profeet, hij eiste daarbij, bij deze trouw, bij het zweren van trouw, eiste hij daarbij de volgende zaken aan hun. Hij zei volledige gehoorzaamheid. Bayanah ala sam'i wa ta'a. Dat we luisteren en gehoorzamen. Fiman shatina wa makrahina. Yani zoveel. Salaam wa rahmatullah. Fiman shatina wa makrahina. Zowel yani, in zaken die ons bevallen, als zaken die ons niet bevallen. Wa usrina wa yusrina. Zowel in moeilijke tijden, als in makkelijke tijden. Wa atharatin alayna. En ook als wij worden benadeeld. Niet zoals bijvoorbeeld vandaag de dag gebeurt. Dat leiders hun bevolking benadelen. Ze laten bijvoorbeeld alle rijkdommen voor hunzelf, sommige leiders. Ze leven als, yani, ze leven in paleizen en dergelijke. En sommige van hun onderdanen, die gaan dood van de honger. Tayyip, ze benadelen hun. Lekker, ondanks dat, zegt de profeet sallallahu alayhi wa sallam, je dient gehoorzaam te zijn en te luisteren, ook al word je benadeeld. Wa an la nunazi' al-amra ahlah. En dat wij niet in opstand zouden komen tegen de leiders. Behalve als wij een duidelijke ongeloof bij hun zien. Behalve als de mensen een duidelijke koffer bij hun zien. Waar niemand over verschilt. Als ze dat waarnemen. Koffer waar een ongeloof waar niemand over verschilt. Dan hebben zij een bewijs bij Allah subhanahu wa ta'ala. Dan pas mag men in opstand komen tegen een leider. Vandaar dat de geleerden zeggen. Het in opstand komen tegen een leider, tegen een islamitische leider, mag met twee voorwaarden. Eerste voorwaarde is dat er duidelijke ongeloof waargenomen wordt. Waar de mensen niet over verschillen. Taib, dus de geleerden, die bevestigen dit, die zeggen dat deze persoon duidelijk ongeloof begaat. Taib. En daarnaast, de tweede voorwaarde, is dat de mensen in staat zijn om zo'n leider yani, te veranderen. Als ze niet in staat zijn, als bijvoorbeeld de leider yani, veel te sterk is en ze kunnen niet in opstand komen voor rebelleren, ze zijn te zwak, terwijl de leider veel sterker is en een leger heeft en wapens heeft, dan is de nadeel groter wanneer ze in opstand komen dan de voordelen. De nadelen worden groter, want hij zal bloed vergieten, hij zal zichzelf yani, verdedigen. Hij zal moorden. En ja, zoals bijvoorbeeld wij vandaag de dag zien in sommige landen. Waarin de leider genadeloos toeslaat. Tegen diegenen die in opstand komen. Ook al zijn sommige van hun yani, ongelovig. Lijken omdat de mensen niet in staat zijn om in opstand te komen eigenlijk. Om hem te veranderen, te wijzigen. Zonder te veel schade. Dan is het ook niet toegestaan. Want in de islam. Is het zo dat de verplichting vervalt wanneer de mensen niet in staat zijn om deze verplichting te vervullen. Allah die zegt, Fattakullaha mastata'tum. Vrees Allah naar gelang je vermogen. En de profeet die zegt, Ida amartukum bi amrin, fa'atu minhu mastata'tum. Als ik jullie beveel om iets te doen, doe datgene waartoe jullie in staat zijn. Iets waartoe je niet in staat bent, dat vervalt. Dus als bijvoorbeeld een leider aanwezig is, maar hij is ongelovig.
En hij heeft de leiderschap over de moslims. Taip? Zoals bijvoorbeeld Bashar nu. Bashar. Of yani een ander. Taip? Laten we zeggen Bashar. Bashar is door de geleerden ongeloof verklaard. Al heel lang. Zijn vader, Assad, vervolgens yani, deze. Hun aqida is aqida kufriya. Ze hebben aqida nusayriya. Zij geloven niet yani in heel veel zaken. Taip? Heel veel verplichtingen die, yani die ontkennen zij. Taip? En zij zijn batinieën van binnenuit. Geloven ze eigenlijk helemaal niet. En naar buiten toe doen ze alsof ze yani, loyaal zijn aan Ahlul Bayt. Aan Ali radiyallahu anhu en dergelijke. Zoals yani, de Rafida dat doen. Lakin zij zijn een groepering dat ongelovig is. Deze Nusayriya. En de geleerden hebben hun ook bestempeld als ongelovig. Lakin, als er bijvoorbeeld geen sprake is. Yani, dat de mensen in staat zijn om hun te bevechten, te bestrijden. Dan zijn de nadelen alleen groter. Dan zijn de nadelen groter dan de voordelen. Ik zeg niet dat dat nu het geval is. Lakin als voorbeeld. Als een hedendaagse voorbeeld. Tayyip, ala kulli haal. Waar het hier om gaat. Is dat de mensen niet in een opstand mogen komen. Totdat zij duidelijk koffer zien. Duidelijke ongeloof zien. In de volgende hadith zegt de profeet sallallahu alayhi wa sallam. إن أمر عليكم عبد مجدع الرأس يقودكم بكتاب الله فاسمعوا له وأطيعوا. Hij zei ook al, wordt er een leider aangesteld die een slaaf is, een zwarte slaaf is, en vervolgens, yani, hij jullie bestuurt met het boek van Allah subhanahu wa ta'ala, dan die je te luisteren en te gehoorzamen. En ook zei de profeet sallallahu alayhi wa sallam, عَلَى الْمَرْءِ الْمُسْلِمِ السَّمْعُ وَالطَّاعَ Fima ahab wa karih illa an yu'mar bima'asiyah. Fa in umira bima'asiyah fa la sam'a wa la ta'a. Deze hadith zegt de profeet sallallahu alayhi wa sallam. De moslim dient te luisteren en te gehoorzamen. In de zaken die hem bevallen. Of niet bevallen. Zowel in de zaken die hem bevallen. Als in zaken die hem niet bevallen. Heel veel mensen als de situatie hen bevalt. Zijn ze gehoorzaam. En luisteren ze. En is hun leider de beste leider. Lekker wanneer er zaken voordoen die hen niet bevallen. Bijvoorbeeld, yani, er is crisis en dergelijke. Terwijl de leider bijvoorbeeld heeft het goed. Taip, er zijn geen banen. Of er is geen werk. Of iets anders. Zaken die hen niet bevallen. Dan zijn ze ineens opstandig. En dan gehoorzamen ze niet meer. En dan leveren ze in het openbaar kritiek. Taip, terwijl de islam ons juist gebiedt. Dat wij moeten luisteren en gehoorzamen en loyaal dienen te zijn. Zowel als de zaken ons bevallen of niet bevallen. Zolang wij niet worden opgedragen om een zonde te begaan. Illa an yu'mar bima'asiyah. Fa in umira bima'asiyah. Fa la sam'a wa la ta'a. Behalve wanneer hem een zonde wordt opgedragen. Wanneer een zonde wordt opgedragen. Dan is er geen sprake van luisteren. Nog gehoorzamen. Yani dan vervalt het luisteren en gehoorzamen niet helemaal, lakin over deze zaak. Yani als hij ons opdraagt om een zonde te verrichten, dan luisteren wij niet als het gaat om deze zonde. En voor de rest blijft zijn recht. Voor de rest blijft zijn recht. Want het gehoorzamen mag alleen gebeuren in het goede. Zoals de profeet zei, innama ta'a fil ma'roof. Gehoorzaamheid is enkel in het goede. Dus ook al is de leider onrechtvaardig en een zondaar, dan is dat nog steeds geen yani, reden om in opstand te komen. Want de profeet die zegt ook in een hadith, wa in daraba dhahrak wa akhada malak. In een hadith zegt de profeet, wa in daraba dhahrak wa akhada malak. Zo staat in Sahih Muslim. Wa in daraba dhahrak wa akhada malak, fasma' wa ati'. Ook al slaat hij jou op jouw rug en neemt hij jouw bezittingen af, luister en gehoorzaam. En geef gehoor. Want gehoorzaamheid en luisteren heeft heel veel voordelen. Want door deze leider, als de leider, yani, als er naar hem wordt geluisterd en hij wordt gehoorzaamd, dat heeft heel veel voordelen voor de moslims en voor de mensen. Er is vrede,
dat er is veiligheid. Als bijvoorbeeld iemand een ander onrecht wil aandoen, dan is er een leider die daartussen kan komen. Hij kan aangeklaagd worden. De leider kan zijn recht niet geven. De mensen kunnen in de moskeeën het gebed verrichten. Er is een gemeenschap. Jumu'ah kan verricht worden. Jama'ah kan verricht worden. Kijk bijvoorbeeld in sommige landen waar nu eigenlijk geen leiderschap is. En waar allemaal opstandelingen hier en daar de baas zijn. In de moskeeën is het niet veilig. De mensen kunnen niet verzamelen om in de moskee te bidden Jumu'ah zonder angst. Elk moment zijn ze bang dat ergens een bom ontploft. Er is geen sprake van gemeenschap. Er is geen sprake van een gemeenschap. Er is geen sprake van veiligheid. De mensen leven allemaal in angst. De mensen kunnen niet naar hun werk. De mensen kunnen niet naar school. De mensen kunnen niet studeren. Terwijl als er een leider is, ook al is het een onrechtvaardige leider, lijkt hij heeft wel, hij waarborgt wel deze belangrijke zaken. Vandaar dat het beter is om geduldig te zijn, ook al is hij onrechtvaardig. En misschien pleegt hij onrecht hier en daar. Dan is het beter om gehoorzaam te zijn dan in opstand te komen. En dat er sprake is van chaos en wanorde en onveiligheid. Vandaar Nabi sallallahu alayhi wa sallam zegt in hadith Hudayfa radiyallahu ta'ala anhu. Hij zegt, sayakunu of yakunu ba'di a'imma la yahtaduna bihadi wa la yastannuna bisunnati. La yahtaduna bihadi wa la yastannuna bisunnati. وسيقوم فيكم رجال قلوبهم قلوب الشياطين في جثمان الإنس. The prophet in deze hadith Hudayfa, hij zegt, er zullen na mij, zullen er leiders, tevoorschijn komen, die zullen leiders zijn, en ze zullen zich niet houden aan mijn leiding. En ze zullen zich niet houden aan de regels, aan de wetgeving van Allah Jalla wa Ala. Hij zei, ze zullen zich niet houden aan mijn leiding. En ze zullen ook niet mijn sunnah opvolgen. Toen zei de profeet sallallahu alayhi wa sallam, وَسَيَقُومُ فِيكُمْ رِجَالٍ قُلُوبُهُمْ قُلُوبُ الشَّيَاطِينَ فِي جُثْمَانِ الْإِنْسِ. Hij zei, en er zullen mannen opstaan, die zullen leiders worden. قُلُوبُهُمْ قُلُوبُ الشَّيَاطِينَ. Ze zullen harten hebben als de harten van de duivels. Terwijl ze in een lichamelijke, ze hebben harten van duivels, lekker in een lichamelijke gedaante, in de staat van een mens. Er zijn mensen met harten van duivels. Tayyib, toen zei Hudayfa radiyallahu ta'ala anhu, de overleveraar, hij zei, ja Rasulallah, kayfa asna' in adraktu dhalik. Hij zei, ja Rasulallah, wat zou ik moeten doen als ik die tijd zou meemaken. De profeet praat hier over tijd die nog gaat komen. Een tijd waarin leiders zullen tevoorschijn komen, die harten zullen hebben zoals die van de duivels. Met andere woorden, dat zullen slechte leiders zijn, onrechtvaardig zijn, die onrecht plegen. Tayyib, en zondaren zijn. En Hudayfa stelt die vraag, ja Rasulallah, wat zou ik doen, wat zou ik moeten doen als ik deze tijd zou meemaken? Toen zei de profeet sallallahu alayhi wa sallam tegen Hudayfa, hij zei, tesma' wa tuti' lil amir. Hij zei, je dient te luisteren en te gehoorzamen aan de leider. Hij zei, isma' wa ati', luister en gehoorzaam. Je ziet hier dat Hudayfa radiyallahu ta'ala anhu, hij vraagt over leiders waarvan hun harten zijn zoals de harten van de duivels. Het gaat hier niet om, om vrome leiders. Om rechtvaardige leiders. Het gaat hier om slechte, zondaren en onrechtvaardige leiders. Ondanks dat, zegt de profeet sallallahu alayhi wa sallam, isma' wa ati'. Hij zei, luister en gehoorzaam. Luister en gehoorzaam. Vandaar dat de aqidah van Ahlus Sunnah wal Jama'a, dat is het luisteren en gehoorzamen aan de leider, ook al is het een slechte leider. En of het nou een goede leider is, een vrome leider is, of een slechte leider is. Al-imam Ibn Rajab, rahimahullahu ta'ala, hij zegt, het luisteren en gehoorzamen naar de leiders, hij zegt, daarin zit het succes, daarin zit het succes van de mensen in hun wereldse leven. Hij zegt, daardoor
Daardoor kunnen zij, yani, kunnen zij een veilig leven leiden. Taib. En zij kunnen daarin een normaal leven leven. Want als een leider hebben, die biedt hun veiligheid nogmaals. En bepaalde belangrijke zaken, die kunnen alleen in stand blijven als er sprake is van, als er sprake is van een leiderschap. Vandaar dat de aqidah van Ahle Sunnah wal Jama'a is zo dat zij niet in opstand komen tegenover leiders. Ook al zijn het onrechtvaardige leiders. Behalve als het ongelovige leiders zijn. Ongelovige leiders zijn. Dan pas nogmaals met de voorwaarde dat ze in staat zijn om zo'n leider te veranderen. Vandaar dat imam al-Tahawi rahimahullah ta'ala, hij zegt. Nara al-jama'a haqqan wa sawaba. Yani hij zegt, wij zien de jama'a. Jama'a met een imam. Dat is haq. En sawab. En waarheid. En het is verboden om in opstand te komen. Zoals Tahawi rahimahullah ook zegt. Hij zei. Wala nara al-khuruj ala a'immatina. Wa wulaat umurina. Wa wulaat umurina. Wa in jaru. Hij zei. Wij zijn niet van mening. Dat je in opstand mag komen. Dat je in opstand mag komen. Tegen de leiders. Hij zegt. Ook al zijn zij zondaren. En onrechtvaardig. Wala nad'u alayhim. En ook doen wij geen smeekbeden tegen hun. We gaan geen smeekbeden doen tegen hen. We doen geen dua tegen hen. Hij zei, wala nanza yadan min ta'a. En we gaan ons ook niet afsplitsen van hun. Wa nara ta'atuhu min ta'ati Allahi farida. Hij zei, en wij zijn overtuigd, wij geloven dat het gehoorzaam zijn aan de leiders, dat een onderdeel is van het gehoorzaam zijn aan Allah subhanahu wa ta'ala. Ma lam ya'muru bi ma'asiyah wa nad'u lahum. Zolang zij niet ons opdragen om een ma'asiyah uit te voeren. Hij zei, wa nad'u lahum. En ook doen wij het dua voor hen. Wij doen het dua voor hen. En het dua voor de leider is een kenmerk van Ahlus Sunnah wal Jama'a. Zoals de imam al-Barbahari rahimahullah zegt. Even tot hun rechten ook. Is dat de moslims het dua voor hen doen. En niet tegen hen doen. Voor hen en niet tegen hen. Zoals al-imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala zei. Hij zei, wanneer je ziet. Hij zegt, idha ra'aita man yad'u ala sultan. Ala sultan. Fa'alam annahu sahib hawa. Hij zegt, weet dan dat deze persoon sahib hawa is. Iemand van begeerte is. Van ahlul bid'ah. Hij zegt, wa idha ra'aita man yad'u lis sultan, hij zegt, fa'alam annahu sahibu sunnah, insha'Allah. Hij zegt, als hij dua doet voor de leider, bis salah, yani, dat hij Allah Jalla wa'ala vraagt om hem succes te schenken, en hem vroom te maken, fa'alam annahu sahib sunnah, insha'Allah. Hij zegt, insha'Allah is zo'n persoon sahib sunnah. Vandaar dat Imam Ahmad rahimahullah, hij zei, لو كان لي دعوة مستجابة لجعلتها للسلطان. أنا ook الإمام فضيل بن عياض رحمه الله. Hij zei, als ik wist dat ik een da'wa had, dua had, dat Allah zou verhoren, mustajab zou zijn, hij zei, لجعلتها في السلطان. Dan zou ik die dua doen voor de leider. Dan zou ik dua doen voor de leider. Want als hij deze dua zou doen voor zichzelf, dan heeft hij er profijt aan. Lakin, dat gaat niet verder dan hem. Lakin, wanneer hij het dua zou doen, dat mustajab is voor de leider, en de leider wordt daardoor een vrome, rechtschapen leider, dan zal dat ook invloed hebben op de rest van de bevolking, op de rest van degenen die onder hem leven. Taib, vandaar dat het tot de tekenen van Ahlus Sunnah wal Jama'a is dat zij het dua doen voor de imam, en niet tegen de leider. Maar je ziet vandaag de dag, heel vaak zie je imams in preekstoelen en dergelijke. Zie je ze dua doen tegen de leiders, tegen de islamitische leiders. Dat is een teken van al-hawa, van ahlul bid'ah. Taib, en tot de kenmerk van ahlul sunnah wal jama'a en hun recht van de leiders is, dat ze dua doen
voor hem en niet tegen hem. En dat ze ook met hem zijn en achter hem het gebed verrichten. Ook al zijn ze onrechtvaardig. Ook al zijn ze onrechtvaardig. Jullie kennen misschien al-Hajjaj ibn Yusuf. Al-Hajjaj ibn Yusuf was een leider. In de tijd van Abdul Malik ibn Marwan. Dat was aan het einde van het tijdperk van de Sahaba. En sommige van de Sahaba, de kleinere Sahaba die lang hebben geleefd, zoals Abdullah ibn Umar en Anas ibn Malik, die hebben al-Hajjaj ibn Yusuf meegemaakt. Al-Hajjaj ibn Yusuf was een onrechtvaardige leider. Hij was een onrechtvaardige leider. En hij had zoveel mensen gedood. En hij had ook geleerden gedood. Grote geleerden had hij gedood. En hij doodde mensen om iets kleins. En hij was bekend om zijn zonde. Lekin, hij verrichtte ook het gebed voor de mensen. Want zoals ik zei, de leiders verrichten ook het gebed. Hij verrichtte het gebed voor hun. Terwijl hij een grote zondaar was die grote geleerden had gedood van de tabi'een. Lekin Abdullah ibn Umar en Anas ibn Malik, die baden achter hem. Ze baden achter hem en ze kwamen niet in opstand. Ze kwamen niet in opstand tegenover de leider. En zeiden ook niet tegen de mensen van niet achter hem bidden. Terwijl hij een onrechtvaardige leider was. En daar ook om bekend stond. Iden Ahl Sunnah wal Jama'a, die hebben geduld daarmee. En met hun. En Allah subhanahu wa ta'ala zal ze yawm al-qiyamah. Dat is ze beoordelen. Vandaar dat ik net zei in het begin. Dat leiderschap geen makkelijke verantwoordelijkheid is. Yawm al-qiyamah zullen zij verantwoordelijkheid moeten afleggen. En verantwoording moeten afleggen. Voor hun. En niet voor hun. Voor hun die verantwoordelijkheden die ze hebben genomen. Want leiderschap is geen makkelijke taak. Vandaar dat de mensen die een leider hebben. Ook al is het een onrechtvaardige leider. Ze dienen geduld te hebben met hem. En als hij iets doet wat verkeerd is, dienen ze dat af te keuren, lijken op de juiste manier, niet in het openbaar. Niet in het openbaar. En ze keuren dat ook af, onder andere met hun hart. En daarnaast, diegene die hen kan adviseren, die adviseert hun, lijken in het geheim, zoals staat in de hadith, فَلَا يُبْدِهِ عَلَانِيَةً فَلْيَأْخُذْ بِيَدِهِ وَلَا يُبْدِهِ عَلَانِيَةً Hij dient hem in het geheim te nemen, tussen hem, tussen hun twee, en niet in het openbaar. Want dat brengt alleen maar het slechte met zich mee. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu ala nabiyyina wa sallam.